Ruten die het inslaan binnen graffiti, verpauperde tuintjes. Bewoners van de Burgemeester de Vriesstraat in Dokkum kunnen het net meer onsjen. Al 2 jaar zouden ze vanuit haar keerwenten uit op de vertutte is er leegstaande wenten. Boven dat zwaagt het heel niet meer voor oerlijst. Uiteindelijk zit er jeugd boven. Die zullen toch we hebben een fijn waar een plekje. Maar dat ken ik verkeerde mensen gewoon lopen die uiteindelijk oorbelangen hebben. De kaart van drugs of zo. Je weet nooit wat er op aankomt. En uiteindelijk gaan ze dus een aantal huizen al dicht timmeren. We in de Ruten ingooien te zeggen. Nou goed, en voordat als de feestdagen ombreken en er oren mensen denken wij steken in de bron of zo, dat mogen we natuurlijk net gaan. We zien een heel mooi plan voor regen en ik denk dat in dat jacht waar het huis kocht. Ik denk van dat zo'n mooi plan wordt. Wil ik het huis in de burgemeester de Vries zetten wel een keertje. Maar uiteindelijk door zou je het afzingen en dat had het niet inmiddels 2 jaar worden voordat het nou eindelijk gebeuren gaat dus. We hebben ongeveer 4 of 5 jaar geleden een plan gemaakt wat bestond uit heel veel koopwoningen en een aantal huurwoningen. Nadat die plannen definitief waren, is de koopmarkt nogal ingezakt en moesten we de plannen moesten we ons gaan herbezinnen op de plannen. En dat betekent dat we minder koop kunnen gaan maken en dat we de woningen die hebben we tijdelijk laten staan. Nou, we hebben dat tijdelijk verhuurd, deze woningen. En op een gegeven moment was er ook daar geen animo meer voor. En ja, dan moet je hem gewoon ook, net zoals in het oorspronkelijke plan bedacht is, moet je ze gaan slopen. Op het plak van de huizen die sloopt worden, komen voor eerst geen nijen. Daarachter worden wel nieuwe woningen gebouwd, zo'n hier wenten. Zodra dat aan gaat trekken, dan zullen we ook het gedeelte wat nu gesloopt gaat worden, zullen we gaan bebouwen met koopwoningen. En tot die tijd zullen wij samen met die bewoners zorgen dat het netjes uitziet, dat het goed beheerd wordt en dat het geen gevaar oplevert. De sloop van de wenten door het de hele maand november. Takum Simmer zal het plak Hielendal opknapt wezen.